Hou op zitten van een klap niet. Wie klappen? Als die kloppen. Als je staan als je benauwd als die point was op een kometer. Wat heb je opgevoerd hoor? Kon dan niet eens kijken. Ja, even Kijk daar, pak. Gooi pak die onder een. Hij onder. Ik denk dat die wat. Zie je iets kijken? Mooi mensen. We gaan nog een heel bakje. Hoi, wat? Maak het daar. Mami! Waar is er nu zo net te zeggen? Die moet daar aan. Kuya, ano ko presa pa siya? Ako mo, alam mo swap no. Ay daw may serious ko sa may boat pa. Ali, pak bigla ko die stoel gaan zodat ik boot even toe vastkleed. Foto's naar Duitsland weer op de neus. Het is zwemmerij met alles zo aan elkaar ongeren. At wat yo ay tiyan na ko. Das Ik dacht nooit aan of nooit op dat. kahit sa pansisis tara. De rechter was bang dat het zo. Ja. 200 rand voor een medium. Dat is 150. Dat is 105. Nee, en ik zou eigenlijk weer stoppen laten dan kopen. Zie waarom? Oh nooit die basig. 1 of 3 verschiet erbij. Oeh, ja, daar. Ook praat jalan. Weet je wat wat verschiet daar? Wat kost ook op het? Kan je nou met Mendy's oppassen begrafenis? Daar komt. Kabe West Coast ko pek Maar zo kan je West Coast. Kijk hier zit dus kijk hier als ek Megan so win en doen lay. Is mama mo sa minus 4 minus mama sa minus 2 bagas en niet zo. Nee, ik heb toch altijd even. Kijk hier. Kijk hier. En maar als tu man ano 2 liter. 2 liter zijn. Was moet je nou gelijk wel nog wat? Ja, mee als om wat Kau itu sekarang bos as serius tidak. Kop, mooi. Asli, jika tidak cukup uang. Aku udah saunya. Iya, banyak. Itu belum action itu kan nanti kita. Het vakantie, je kan nog horen. Kom lees, toch lees je ook op. Diana, wat is er aan de wat een Ik heb los van keba. Heb ik hier met koekje ook een keba? We gaan naar de keba, gaat koek. Krammetje water. Mensen, als je nu daar, hoe heet je? Ja, die. Hier praat de mensen.